los van het papier, daar zit chloor in. Mensen willen heel graag dat het papier helemaal schijnend wit wordt. Terwijl wat maakt het nou uit? Ik vind het niet eens mooier trouwens. Ik heb vandaag Kyuchi kleding aan. Best wel mooie kleding. En het is fair trade. Het is biologische katoen. Als ik rijst koop of ik heb een keer trek in een mango in januari, ja, dan is het echt zo'n kleine moeite om het ook eventjes fair trade te kopen. We geven tegenwoordig maar 12% uit aan voedsel van heel ons inkomen, gemiddeld gezien. En wat is nou de moeite om daar iets meer van te maken? Als ik dus in mijn eigen leven toepas al die dingen, dan gaat het best wel goed. Want je kan alles onder controle hebben, in principe met al je eten en je energieverbruik en dergelijke. Maar kom ik bijvoorbeeld in een openbare ruimte, zoals zegt de universiteit, dan branden er overal lichten waar het niet per se hoeft, als het overdag is. Nou, als je print, dan zit je dus op gegloord papier te printen waar je niet de afkomst van weet. Net als dit bankje bijvoorbeeld. Waarom staat er niet een mooi merkje op van dit is hardhout uit goede kap ontstaan bijvoorbeeld? Wat is het probleem? Mensen kunnen dan zien waar het vandaan komt. We moeten kritisch blijven van wat we gebruiken. En zeker ook in de openbare ruimte, want je hebt er geen controle over. Bijvoorbeeld deze chirans. Je weet niet wat voor sinaasappels, van welke sinaasappels het is gemaakt. Is het biologisch of niet? Waarschijnlijk niet, want maken ze wel reclame mee. En waar komen ze vandaan? Dat is nog erger. Waarschijnlijk zijn ze gemaakt voor een uurloon van 5 cent per uur. Je weet het niet. In de openbare ruimte weet je gewoon niet wat je krijgt. Het is gewoon standaard niet duurzaam, als het ware. En die dingen die gaan niet zo uit. Wel lekker de chirans. In de openbare ruimte moeten we altijd kritisch zijn. Bijvoorbeeld deze lantaarnpaal. Het is de vraag, is het wel zuivere energie wat hier wordt gebruikt? Het is altijd de vraag, is dit wel zuivere koffie?